Zwembad de Fakkel is dit weekend ontruimd door de politie naar vechtpartijen en diefstal. Uh, wat is daarop uw reactie? Het zwembad is ontruimd door de leiding van het zwembad zelf. Ja. Dat moest ook, omdat de situatie onhoudbaar was worden. En ik vind dat er veel te laat is ingegrepen. Onverantwoord. Ja, Politieke uh, Angst in Plus eist ook actie uh, vanuit het, de coalitie. Wat gaat u doen? Nou, prima dat ze actie verlangen. Ik geloof dat ze vragen stellen. Daar zal ik allemaal keurig op antwoorden. Maar ik ben er gewoon zelf ook. Ik vond de situatie zaterdag onverantwoord. En dat is de reden waarom ik de leiding van het zwembad vanmorgen vroeg bij mij ontboden heb. En voordat zondag het bad open kon, heb ik eisen gesteld waaraan zij konden voldoen. Namelijk, het management dient zelf aanwezig te zijn, zodat ik zeker weet dat er op tijd wordt ingegrepen. Ik vond de situatie zaterdag echt onaanvaardbaar, onverantwoord en dat mag nooit meer gebeuren. Dat zwembad is er in de allereerste plaats voor Ridderkerkse gezinnen met hun kinderen en die moeten en zullen daar veilig zijn. En dat heeft de leiding te garanderen. Dat is wat ik vanmorgen geëist heb. En uh, hoe gaat dat gerealiseerd worden? Zij hebben nu van mij de gelegenheid gekregen om een goed plan te maken en dat aan mij voor te leggen. En in de tussentijd blijven en zijn zij verantwoordelijk voor de veiligheid en hebben ze te zorgen voor voldoende beveiliging. Want dat was er zaterdag absoluut niet. En uh, wat voor, voor eisen heeft u gesteld? Hoeveel tijd hebben ze om, dit, uh, om te zorgen dat dit nooit meer gebeurt? Ze hebben geen tijd om te zorgen dat dit nooit meer gebeurt. Ze hebben ervoor te zorgen dat het nooit meer gebeurt. En dat is wat ik ze vanmorgen verteld heb. Daar zorgen ze ook voor. Want dat bad zal veilig zijn of het zal niet zijn. Dat is wat er boven de markt hangt. Oké, okay, dus uh, mocht dit nou uh, volgend weekend nog een keer gebeuren, dan sluit u het zwembad? Als dit nog een keer gebeurt, is het einde verhaal voor deze leiding dit zwembad.